Ja, ik zei het toch, hij is al weg. Ik bel hem gewoon. Misschien is hij nog in zijn eigen huis. Die is al op het vliegveld, hoor. Nou, goed. Dan geen afscheid. Nee, ik spreek je later. Hey. Hey. Het spijt me, Luc. Ik wil dit niet. Niet op deze manier. Nee, het is oké. Ik ben zo ontzettend blij dat je er bent. Ik hoop dat ik je nooit meer zou zien, man. En we komen er wel uit. Weet je, ik ga je gewoon laten inzien dat het leven zonder kinderen ook zeker de moeite waard is. En ik hou van je. Ik wil je niet kwijt. Luc, ik ga niet blijven. Ik ga naar mijn ouders. Ik moet een tijdje naar Portugal om na te denken. Dat hele gedoe met die babyfabriek en hoe ik daarin doorgeslagen ben, dat is niet oké. Ja, maar dat heb je dan nu ingezien. Maar daar hoef je toch nog niet weg. Ja, ik wil nog steeds een kindje. Maar ik weet nu dat je dit alleen voor mij hebt gedaan. En ik hou ontzettend veel van jou, maar wij willen gewoon hele andere dingen. Wij zijn gewoon te verschillend. Ja, maar daarom hoeven we toch niet aan elkaar. We houden van elkaar. Ja, Lucas, maar we gaan elkaar niet gelukkig maken. Nou. Ik ga je zo ontzettend missen. Nee. Ik moet gaan, ja? Nee.